Op de training is het rustig, maar er wordt een soort lutsen onder de selectie van snits. Een protte verzieken voor interviews met de spelers, maar ook drukte met de media die het sneun bij de wedstrijd binnen. Nou, het is met name nu even het coördineren van de diverse media. Zoals aanstaande zaterdag zijn er plannen om het live te gaan uitzenden. Dat gaan jullie doen. Maar NOS heeft ook wel belangstelling. Ook de selectie had hoeswerk. Na 2 romme oerwinningen op Eurosport zonder setverlies, waar het snijn in Almelo verlijn. We hebben nu 3 sets aan de kont gekregen, dus we moeten weer wat verzinnen. Dus dat hebben we ook gedaan, we hebben video gekeken en we hebben een aantal dingen uit kunnen halen waar we echt wat meer winst op kunnen halen. Dus dat gaan we vandaag ook trainen. Ja, en dat in combinatie met wat we al hiervoor getraind hebben, denk ik dat we het weer een stuk moeilijker kunnen maken. Het wordt volle bak in de Sneekers Sporthal. Gewoonwij is de plak voor 800 man, maar sneun wordt er extra rond te vrijmaken. Als je er mensen bij hebt die erbij gaan staan, dan kun je er nog eens 150 bij hebben. Dus dan zit je op een kleine 1000. We hopen nu wel voor nog eens 300 mensen extra capaciteit te regelen. En dat is dan met name aan die zijde. Dus achter waar normaal gesproken het doek zit, dat doek doen we iets omhoog. En daar proberen we dan een soort van stelling te maken. Dat kan dus een heksenketel worden. Maar kan de jonge ploeg uit Snits daarmee de druk omgaan? We hebben natuurlijk 3 jaar geleden tegen Sliedrecht eenzelfde situatie gehad, waarin ook rondom publiek zat. Ik denk dat ze daar prima mee om kunnen gaan, ja. Sneunt de jong om Jelwij 8 zet het duel uiteen. En bij winst kan het feest losbarsten. Ja, nou ja goed, dat doen we dan in een later stadium. Dat wil zeggen, we proberen dan wel die zaterdagavond natuurlijk hier een feestje te bouwen. Maar dan gaan we kijken of we een week later een echte huldiging kunnen organiseren. Omroep Friesland stuurt de wedstrijd live uit op televisie en radio.